we need an engineer. Engineer? Ja, die mijnen daar op de weg. Zijn ze juist een engineer nodig. Zijn ze juist een We gelijk? waren er nog meer aan het zetten. Ja, maar het liggen 3-4 reken. Ik kan even de vleugels oppakken. Thank you. Need more. Need an engineer to play them? Oh, we need to respawn. Manu! You can respawn in here. Say 50 meters up. Ik kan niet voor vragen. Ik ben meer met Manu voor hem te verdedigen. Over. Really fast engineer. Placing is immediately. No, 2 minutes per mine. 2 minutes per mine. They One told- engineer, 1 mine, 2 minutes. They told us remove it 2 minutes, placing as fast as you can. That's fun. Because we were always like 1 engineer, 1 mine, 2 minutes. Yeah, we did that too. And then somebody came, no, put him down. Was it the game master? No. Okay, only listen to the game master. Actually, no, this is my fifth time. The beers are expensive for like 5 hours. The beers are expensive. Are your balls okay? Overheated. I finally felt like this mission is just within my pain. It's within my pain tolerances. Water? You got the bowl? You have enough? I got a bottle of water if you need more. Can I have it? Yeah. Can I drink? Yeah. Go ahead. You don't have any anti-fog? Might be a little bit warm. Okay. Oh, drop buddy. It's okay. I'm good. For fuck's sake. Thank you anyway. I brought a Bon Aqua bottle all for you. But it's regular water in it now. But no. You know what? I'm gonna take a hint from him and take a sip. Oh. Whoa. Ja, weet je wel, is dit dat gelopen hè? Ik straks opgekomen hier toe. Ja, nog 10 of 1,5 minuut en wij hebben hier naar beneden gegaan. Wat schat? En je lief nog? Ja? Did someone just accidentally fire a bounce at one of our vehicles? Engineer? Oh, fucking hell! 15 minutes, right? Yeah, for 2. We need another engineer! Another engineer! Backfire. This one broken? Ja. Kijk, er een GoPro batterie op het kleine zakje. He's gonna back up. Fuck myself and then fuck me later on. Sure. Ja. Het vertelde geld als ze zo doortrekken, kunnen ze vandaar komen ook. Hè. Andrew, vraag geluisterd. De shit gaat hier de fijn hitten, nee? Ja, en dan zou ik hier eigenlijk weg willen zijn. Big pockets, yeah. Big pocket. Do you need dextrose or anything? Just light-headed. Kom igen. And place it under him. Han har. Nej men under honom. Markkyla. What the? There we go. Perfect. Fluids with sugar. Manu, moet je suiker in? Är han diabetiker? Nej. Nej. Han är på riktigt. Jag tänkte hydration. Ja, ze zijn nog bezig, Electrolytes. Yeah, electrolytes. And minerals and stuff. Yeah, he's just lightheaded. It's okay. It's okay, hold on. Yeah. Please give us some air. Altness. Are you hot? My glasses are... Foggy, yeah. Next guy to faint. Yeah, that one. Yeah, I can bring it off him, no problem. Just let him chill out, I'll drive him back. As soon as you feel better and can stand, I'll drive you. Lijkt me weer beneden. yeah, yes. Take your time. Take your time. Nee.
It happens to everyone. Yeah. Your teammate last year. Don't worry. Skinny bitch. We gaan ook best weer naar HQ. Ja. Skinny, Manu ligt tegen de vlakte. Wij gaan dan ook straks naar HQ terug. Yeah, whatever he said. Keep your leg, you know. Okay. He's He's fine. He's going to be alright. Yeah, it's good. Drink water. I have a pulse oximeter at base camp. We need AT and stuff on this right now. The objective vehicle is coming. The objective vehicles is coming. Hey, they're on the move. So it's closer. No. Ça va, Manu? Are you? Yeah. Een beetje drinken. How about better? Yeah, place your death drag. Everyone who's looking after him should put on. Yeah, we're gonna move him inside the building. Why? Is that yours? Why, Bill? Wait. We have a stretcher. We have a stretcher. You have a stretcher? Yeah, we have a stretcher. Bill, then! Get back. Where the boat? Yeah, I see it. It's over there. Berget is hier. Full pack for 1.5 liter. Zal ik mee gaan naar de station? Moet je ook niet meegaan? Ja, de brief voor dan naar de base brengen. Anders moet het in de vehicles van het woord. Ja. Ja. Mee? Ja. What's that name, man? Are you okay to go up? We'll help you up. Just a second. Take it with it. Eerst zitten. Eerst recht zitten. Take this. Zo. Up. 1, 2. Anyone he needs to report to, or I need to report to? He has. Yeah. Jak. Ja. He has his. Here we go. Stop. Dat raak. En weet je wat wij? Voorste knop 5 seconden. Ja, toch maar bij. GoPro. Just going to put my scarf on. Mark voor Thomas over. Nej, den är inte som tester, eller den är röd. Men jag kan inte göra det. Jag är typ halva kursen här. Tror jag att vi får skicka på. Låter det goed? Ja. Maar ik had hem raakt opgeroepen, maar toen kwam er niks meer terug. I hate my situation right now. Richard, kun je die andere? Ik moet in de camera. Hey you? Ah, jee. Jullie keer mijn kakers. Alsjeblieft. Ha, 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 staying alive, staying alive. Ha, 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 staying alive, staying alive. Ha, ha, staying alive. Oeh, oeh. Ja. Stoffe, bägge. Tänk på att vi har fortfarande gubbar här av våra. Första gången. Ingen i örat. Vi har hyllat folk här. 1, gör den. Ser den fina högen? Vem är det som har fått den? Jag ser vuxen. Minera... Då måste vi minera bilväg. Smälla i bladet. Formation skithög.
Alright guys, if you want to do something, we need some people to push right and get into the forest because they're already on this side. They hit the guys behind the truck, which means that they're on this line already. Ja, tänk på gula. Tänk på gula. Good. Nice. Thanks. Det är lugnt gubbe. Yes. Go, go. Go, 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 go. HQ. 2, 1. You're good. Got him here. 9 ton. Oh shit. My forest Oh, in the it's middle you. of the road. Yeah. Hi there. Say hello, YouTube. Hello YouTube. 2, 1, go. Wow, stay, but you're back alive. Oh, my M4 is in the middle of the road. Oh, fuck. That sucks. Oh, hold on. Ja, det är nere lite grann. Ja. Oh, yes. Jag har den i veckan. Hier. Bukken. Leg neer. Het is nu 4:15. Exact. We need the convoy engineer! What? Covering fire for that Kan niet busken. Wij liggen hier over de weg, juist achter dat metalen koppetje. Ja, doe maar. Kan niet. Ja, hier. Voorzichtig. Dat was die net, dat was iets van jou. Dat was hem die. Nee. Ja, nee. Nee, dat was Mijn dingen. nou de weg opblazen, wat ik zie van die ander. De voertuigen moesten naar het westen. Ergens in het westen, dus ze gaan hier aan onze kant zijn. Hè? Die kan een keer geïnstalleerd worden. Ja? Zwaai, roep die keer in het water. Die een helikopter. Hoe zie je die? Ja. Filmpje. Ja, Daar moet je naartoe. Hoe? Wacht hè. Ja, bij mij ja, Zo sorry. zitten we. Ja, wij zijn bij 3. Dus die helikopter ligt achter ons. Dat verklaart. Dan moet je een klein wegje lopen. Pas opblazen. En dan Moet moeten je een klein hun... wegje lopen. Destroyed road. The road is destroyed. Ja, schoontje. Are you hit? Yep, you're good. Nice ride. Voel hem. Hoeveel? 200 meter van hier. 200 meter Down dat wegje. westelijk te zijn. Ja. Ja, wacht. Wacht maar even. Wat gewoon even weten. Het is nu 26:35. Wat zei die? Dat zij blijft wegvallen. Ja. Ja, onderweg is nog in het Wat moet je weten? Dat er met versterking onderweg is. Versterking. Bracht ben je met versterking onderweg naar hier, ja of nee? Over.
Ik ben niet aan het doen dat ik het dek had. En dan keek ik aan het filmen, ja, zie ik het. Ken het die nog altijd? Links van jou toch of niet? Toch niet? Ja, dat. Oeh, die lag links van jou. Die is achter. Die is de bos eigenlijk. Ah, Misschien een slecht idee eigenlijk. Hey, als we het donkerte van de bos in gaan. Gewoon achteruit. Ja, skinny geest. ja. Kan niet voor skinny, kan niet voor skinny. Dat westje is hier rechts van u. Hey, als je links is, kun je liggen. Nog dieper handen? Ja. Kan niet moeier ergens zitten. Dat is dat wegstuur dan op moet. Ja. Ah, Nu moet het toch even... Zijn er gebombardeerd zeker? ja, het was Ik denk gewoon hè. dat de dodelijke straal van 15 meter was, laag daarbuiten. Ja, ik ook. Medic red! Niet zo'n goed idee waarschijnlijk. Niet oké, niet oké. Kom hier heen nog. Hey, blijf goed! Maar je weg moet. Ja, mag nog... Maar waarom loopt die rode naar het midden van die blauwe? Waar is die aan toe? Die is gewoon er naartoe gelopen en die andere heeft niks door. Nu aan het doen, nu aan het doen, nu aan het doen. Run! Precies. Nee, die blauwe dan ze door een sniper constant beschoten worden. Ah, Hoor hier constant zo? ik had dat niet gehoord. Nee? Nee. Constant. Hij heeft er 3 of 4 uitgehaald en zal het nog niet doen. Mok. Het is episch wel van ten Andrew. Ah, die is hier ook. One man, one... I didn't know they were red. Blue, I thought they were red. Fuck man. But at least you tried. I just ran up and then I was like, hey, that's a blue armband. It's like, I knife killed one, then they put their gun down. You just go for the neck, you know. That was... I'm so... Hey. He looked at me and he was like, what the fuck are you doing? Zijn je hit? Zijn je hit? It's coming out! I saw, and I just saw him all like, oh fuck into that. So I assumed they were blue. Going back. Ik weet niet wat de fuck dat er in de hand is. En ik stond erop te kijken en het... Happy hunting. Happy hunting. Ja, dus dingen, dat is kaas. In die zak vinden, dan doe je nog zo'n zak. Nee, wist het. Ik zet een beetje... Lekker worst met een kaasrandje op. Die was weg. En dan hebben we die precies niet meer gehoord. Kom maar, ja, toch de ding kunnen doen. Gewoon in de meeste plek valt. Pas op,